Het wie uit in de zinnen best wel uit te houden. Dan mag je wel uit de wien staan, want de wien is gewoon fris. En dat geldt ook voor de komende dagen. Een koele streming uit het noordwesten waait. Joen en vannacht een lange droogwaarperiode. Let er vannacht een paar buien of buikers in het waardgebied met kans op tonger. En de temperaturen 9 tot 12 graden. De wind uit het noordwesten matig of zwak, in het waardgebied nog vrij krachtig. Morgen dan hebben we het over een toch wel buiig waardtype eerst. Ja? En dat binnen buien met kans op tonger. Maar let er in de maandtijd of in de middag wordt het stadig gewoon weer droog. En hebben redelijk wat zinnen. De temperaturen om er bij de zonnetje of de 18 graden hinnen. Steeds maar een koele dag. En een noordwestenwind matig en krachtig. Kan wel eens even noordelijk worden. Krijg 4 van 6 in het kust- en waardgebied. Dan zetten we vooruit, dan sjuggen we vooruit naar een weekend met een koel karakter. Sneeuw nog eens even wat rein, een beetje zinnen, temperaturen 16 en 17 graden. Ja, dat is echt aan de koele kant en nog heel tijd in noordwestenwind. Die is rik op sneeuw, maar een temperatuur zou om bij de 18 graden hinnen. Maar het blijft, zet het nou lijkt op sneeuw wel droog. En als we dan sjuggen naar het waar op manje, dan gaat het nog wat beter. Dan gaan we op naar de 20 graden en dan hebben we weer eens een warme dag te pakken. En ik denk dat het tiese zelfs nog warmer wordt. Dus dan hebben we het over de simmerwarmte. En voor alle organisaties dit weekend toch, of het komende weekend, lijkt het meest droog te blijven op een beetje rein op sneeuw. We moeten hem aan, maar weer even in het waarsje.